Mathilde het Bjarni kreeg longeerd. En toen reinde het. Dus ze ben weer. En toen zei ik je Mathilde, sjuggers. Wat voor moois we kregen hè. Van Ian van Jem. Dus toen zei Mathilde, wow, wat een vette kleur. Nou, Bjarni. Dus ik zei, pas je maar even. Maar hij is vrij liet. Zoet, zoet. Hij heeft een dikke voorkeur. Oh, hij is wel een beetje en een beetje. Ja, hij is toch iets. Het ken eigenlijk net. Heel mooi, Je hebt kleuren wel leuk bij elkaar, zo. Ja, oh, dat zie ik niet. Ja. Maar dit is mooi, dat zwarte. Ja, dit is echt een vet mooi halster. Ja. Wat een leuke fans is toch? Ja, echt wel. Ja. Geweldig. En er is nog hier, die zal ik ook even zien letten. Ik heb dit nog net in zien letten. De nieuwe zadelkamer. Oh, wat slecht. Dat denk ik nou dan. Slecht, hè? Ja, echt heel slecht. Wow. Dit had Bouke gewoon al gaan maken. Zadels kunnen we ophangen. De zadelsteuns hebben we gekregen van de Facebook admins. Deze tafel had Bouke maken van een door. Kost hebben we van Bouke zijn broer, dacht ik. En hier hebben we wat bigs. En dit halster zit er ik nog bij. Hetzelfde halster als Johnny. Echt zo leuk. Vind ik echt geweldig dit. En het is van Camille. En nou ging ik daar weer heen, want de veearts is er. En ik ga het even... Hoi. Uniek lezen. Ja. Uniek is clear. En krijgt weer ze haar been dus ontlezen. En toen kwam zo nou en dan dat lachje op de box. Dus nou denkt Joeke, waar is dat lachje? Oh, oh, oh. Ja, daar is Yveske. Doe maar, Rijntje. De vieswaar. Uniek. Korallen. Rijntje. Yveske. Wunder. En hier is Sally. Oh. Korallen is de baas.
Maar ik ben hier even de tree aan het verzetten. En dan dacht ik deze. Die zet ik hierin. En wat vind ik? Daar is hij. En klavertje 4. Hoe cool is dat? Vind ik altijd wel leuk. Klavertje 4 vinden. Waar wil hij? Daar. Ik let hem wel staan. Juk. Oh, it's very slippery. I have some milk for Yveske. And I have a new favorite color, blue. This is my raincoat. And it's also the color blue of the jackets. Oh. Yveske! Hey! Hallo? Hey wonder. Nee, dit is net voor jou. Het is voor Yveske. Nee, don't bite me. Nee. Het is net voor jou, nee. Sally had wel echt een heel soort lopen. Hallo? Bye. Ik wat voor die. Nee. Want ze had je hij met ik zeggen, had je toch wel wat een bult. En de veers weer van hem aan. Wait, I talk English. They said you have to smear it with oh, how do you call that? Smear it. But Martine came up with this. She made it herself and she said this is good stuff. So I try it. Yeah, that's for you. I don't know exactly what it is. Hey, that one. I put it on and I hope it helped. Wunder toch. Hey. Nee, straks zit die voet ertussen. Sally. Hallo. I would say new best friends. Unique en Coralle.
Don't. Rijntje en Yveske. En sommige dagen is het best wel vies waar. Hey Daisy. Peach. Glendy. Mario. Sally. En Wonder. En Uniek. Yveske. Korallen. Korallen vindt het helemaal net erg. Dus een Rijntje nog. Jek. Helaas hebben we dit soort dagen ook in Nederland. Sally. Uniek. Wonder. Korallen. Rijntje en Yveske. Nou, ik zal ze erin zetten. Hallo. Nee. Kom maar. Korallen. Sally. Wonder. Uniek. Rijntje en Yveske. Oh. Het is een echte hengst, hé. Nou, hij zijn goed geholpen, hé.
En Rijntje is ik dien. En Coralle ik. Hé hey, Yveske. Hallo. Wonder. Mooi zien dikke bult. Sally. En Uniek. Hey. Daisy. Hier, kom eens. Piet. Glendy en Mario.